ouders. Het is bijna tijd. Het decor is bijna ten einde. De show is bijna ten einde. We moeten dus nog maar één ding doen. We moeten nog op een juiste manier afsluiten. En ik denk dat de juiste manier afsluiten, dat het altijd gepaard gaat met een goed lied. En ik ga een goed lied zingen. En het lied gaat over liefde. Het lied gaat over wat ik net zeg. Het is heel belangrijk dat je eerst geniet van het leven en daarna gaat zetten. Tenminste, dat is voor mij heel belangrijk. En ik denk dat ik de juiste keuze daarin maak. En ik wil heel graag laten trouwen, jongens. Het lijkt me mooi, hè? Dat je opkomt. Ja. Dat je de kust, dat je trots op de bent. Dat al die kinderen, weet je, ik hoop dat ik een stuk of 6 of 7 kinderen achter zien krijgen. Wauw, blij, happy, weet je. Wauw, dat is echt heel mooi. Maar goed, dit liedje gaat daarover. En ik heb het liedje geschreven omdat ik af en toe eenzaam was. Stil eens. Ongelooflijk, een beetje door mijn verhaal heen praten. Ik word eigenlijk een beetje gevoelig. Ja. Is dit het? Is dit? Wacht even hoor. Ja, dit is het. Even wachten hoor, want anders gaat het fout. Gaat waarschijnlijk fout. Gaat niet fout. Ja, gaat goed. Hey. Dit is het Baikalmeer. Het allerdiepste meer ter wereld. In Rusland. Ik ben naar beneden geklauterd. Ik ben op een rotsblok gaan zitten. En ik ben een lied gaan schrijven. Want ik voelde inspiratie opkomen. En het lied dat ik heb geschreven, dat gaat over grenzeloos genot. Het gaat over dat ik later een gelukkig man word. Maar dat ik nu nog even... Ja, ik ben nu ook al gelukkig, maar dat ik nu nog even niet aan de vrouw moet, en straks wel. Want hey, vrouwen, ik zeg nare dingen over jullie, maar ik geniet van jullie. En die van allemaal trouwens. Hey, het volgende lied heet Tijd. Oh. Ik kijk vooruit naar de straten, ik kijk naar mensen en naar huizen, ze zijn verlaten. Ik ben alleen, maar ik wil met je praten, over alles wat ik zie, wat ik ervaar. Maar ik weet nog niet precies met wie, en waar verlang ik naar. Ik ben gelukkig in mijn eentje, voor zover ik naar de dingen sta. En weet, dat je ooit bij mij zult horen, en dat we zielsgelukkig zijn, als onze kinderen worden geboren. Maar begrijp, je moet me nog niet storen. In het eenzaam van de tijd genieten. Niet weten hoeveel mannen daarom een vrouw verlieten. Maar ik laat mij niet leiden door de hunkering naar blote tieten. Want ik wil voor eeuwig bij jou zijn, maar nu nog niet, hè. Laat me nog even apart, nog eventjes met rust. Als het zo ver is, dan geef ik jou mijn hart en een kus. De tijd. Geef mij nog eventjes de tijd voor de kern van dit lied en voor grenzeloos genieten. Ha
Ja.